Ja, we gaan verder, want welkom bij Stal en Zorgboerderij Zuid-Kleffens. Zo staat het tenminste op de website. Een lietskalige zwartboerderij waarvan Nienke Mijnsma de eigenaar is. En Nienke Mijnsma, goeiemiddag. Je zit hier bij ons lekker in de studio. Ja, goeiemiddag. Goeiemiddag, ja. De eerste vraag natuurlijk, wat we graag weten willen, was Nienke Mijnsma en waarom een ambitie om een zwartboerderij te maken? Nou, ik kom zelf van de boerderij. Van een melkveebedrijf, dus wie eigenlijk altijd al mooi boeten door met de beesten. En dat ga ik altijd prachtig voelen. Dus ik heb van alle jongsten voor al zijn van, goh, ik wil wel graag een zwartboerderij starten, omdat ik een broer heb aan mijn beperking. En dat voel ik zo mooi. Ik denk, hier wil ik wat mij in de wan. Ja, want Joost zei toen we telefonisch contact en je had ook wel bandjes rijden, hè? In de buskast staat toch? Taxi vervieren voor, of net? Ja, klopt. We gaan op dit moment hebben wij een dagbesteding. En hier had deelnemers net zelfstandig naar uw stad komen, dan kunnen we ze zich ophelien en weer thuis brengen. Ja, en daarom heb ik natuurlijk, die zwartboerderij. Om de contacten te houden, denk ik, met die meesten. Ja, het is toch echt wel heel mooi dat wij een lietskalige zwartboerderij hebben. En dat dan het contact tussen de ouders of de wengroepen gewoon bij mooie kwarte lijntjes. Dus je hebt gewoon nauw contact met iedereen. En dat is toch wel het hele mooie wat je van die mensen dan kennen. Ja, want het is niet Stal en Zorgboerderij Zuid-Kleffens. Waar leidt die boerderij trouwens? Nou, onze boerderij die zit in Raad. Ja, wij zitten correct boeten het dorp. Dus we hebben een mooie omgeving. Mijn prutte grien. En daar hebben we een prutte hinders. En al in de hinders of ben ik een orenbeestjes? We gaan ook naar orenbeesten. Een guide of zo, een knien. Ja, ik weet het niet. Zeg maar. Nee, mij de deelnemers verzwaardigen wij de besten. Dus we gaan 15 hinders. Maar daarnaast gaan we ook nog een aantal hin. En een kat. En een peknien, dus die verzwaardigen we dan met z'n allen. Ja, want jezelf verzwaardigen. Wat maakt het dan? De meesten bij jou dwan had ze bij jou binnen op boerderij. De cliënt bijvoorbeeld. Wat is een taak? Ja, nou dat verschilt ook wel een beetje per deelnemer. Hè. De ene deelnemer kan bijvoorbeeld heel mooi zelfstandig echt taken uitvoeren. De andere had wat meer begeleiding nodig. Dus het is per deelnemer is het wat verschillend. Wat voor begeleiding ze nodig hebben en wat voor taken ze doen. We beginnen vaak toch eerst maar met het voorjen van alle beesten. Dus dat ze alle even hun eten en hun drinken krijgen. En daarna is dan gaan de hinders naar boeten helpen met uitmesten. Nou ja, de hin die matten naar boeten, die lezen de aaien. Dus die matten roemen worden. Nou ja, de knien ben altijd wel favoriet. Ja, want je zei al, dan hebben we maar best een voeren. Nou, hoe laat is het dan? Want dan moet ze dan eigenlijk heel petit wijs denken, of hè? Nou, dus de dagbesteding begint maar om 9 uur. Dat valt mij. Tot 11 Ja, ze kunnen eerst aan uitsliepen. Ze kunnen rustig onderdwan. Ja. En dan beginnen we om 9 uur. En dan geven we meestal maar snel in voeren. Want de leeftijd, wat voor leeftijdsgrens hou je daar bijvoorbeeld? Een bepaalde leeftijd van tot of? Nou, het is eigenlijk vanaf 18 jaar. De deelnemers die net meer in de squallen gaan, die moeten op een gegeven moment een werkplek hebben. Net voor iedereen is een werkplek wijlijn. Dat is net voor iedereen haalbaar. Dus de meesten die geen reguliere baan hebben en die komen dan op een gegeven moment op uitstroomdagbesteding. En dan kunnen ze busterjocht. En wij ondersteunen ze dan bij de werkzaamheden. Zoals de verzwaring van de beesten en de greenwerkzaamheden. De green is er ook nog? Ja, we gaan, ik wil boeten, ben we dan ik wil bezig met een grintentuin. Dus we gaan een tuin en een moestuinbak. Hier hebben we wel verschillende kroeden in en grintes. Ja. Die, proeven we zelf ook wel weer. Dus dat is ik wil wel leuk. Met uw eigen salade ervan, de barbecue of... dat wordt wel heel plezier. Ze nemen wat mij in de huis, dat ze thuis spreeuwen kunnen. Ja. Yes, nee, ik nog. Ze zijn wel druk bezig. Ja, en elk meid op zijn eigen tempo en manier dwan. Ja, want de ene had natuurlijk meer hulp nodig. De ene kent echt wat meer dan de oren natuurlijk. Maar ze zijn wel als groep samen. Ja, klopt. Ja, maar de ene had toch wel meer de definitie met de hinders. En de oren zei van, goh, ik ben liever bezig in de tuin.
Ja, dus het is ook net dat elk een hele dag hetzelfde doet. Of dat ze de hele dagen bij elkaar binnen. Het is gewoon hier, je gaat lekker bezig door. Je gaat ergens anders bezig. Ja, en als we pauze hebben, dan komen we met z'n allen een bakje koffie. En dat is mooi, dat liedskalige dus. Ja, klopt. He, want maar ze willen wel waarderen wat ze doen. Ja, zeker. Ja. Maar je zijn, je hikenstal, maar zoveel hinders. Ja, klopt. Maar is er dan op rijden bijvoorbeeld, of is dat wel wat oors? Ja, nee, we gaan inderdaad bij ons op stal, heb ik een manege, dus daar we reguliere hinderriet lessen doen. Maar met de dijbesteding geen weg wel te hinderrieden voor waar dat kind. En daar ben ik deelnemers die kunnen net hinderrieden. En daar hebben we dan weer wel bezig met mennen. En dus dan zitten ze op elkaar en dan kun ze toch wel een stukje het beleving van het hinderrieden meekrijgen. En daarnaast helpen ze ook wel met orendingen. Dus bijvoorbeeld het logeren van de hinders of het verzwargen. En dat ze even lekker wasje. Ja, dus ze kunnen hun leven eigenlijk, of ze kregen leven waarom, van zijn hinder bijvoorbeeld. Ja. Hè? Ja, en dat is toch heel mooi. Was het altijd wel waarom, dat beesten toch altijd wel heel erg loekt voor de mensen. Dat is altijd wel een heel mooi... een heel mooi iets voor die deelnemers. Ja, en die vinden dat vaak prachtig. En ze vertellen hun verhaal soms ook wel zo'n beetje. En die luistert wel. Dus, ja, klopt. En er zijn natuurlijk ook mensen die denken van... dat lijkt misschien u echt wel wat af. Hè, voor u, van in je oren bijvoorbeeld. Welke is dan wat meer informatie vinden, Nienke? Nou, wij zijn te vinden op zowel Facebook en Instagram. We hebben ook een website, www.zuidkleffens.nl. En daarop staat eigenlijk de meeste informatie wel over de zwartboerderij. Dus dat mensen interesse hebben, is altijd of telefonisch of per mail kunnen ze contact opnemen. Ja, want er is nog wel plak. Ja, we hebben nog wel plak. Dus mocht er nog geen interesse hebben, dan kom vrijblijvend een keer langs voor een bakje koffie en even tussen altijd misschien wel wat is. Ja, misschien een keer proef draaien, maar eens hè? Ja, dat kan ik. Ja, eens even een keer zien wat wij bij ons doen en... dan je de website misschien al wat. Nou, de website is www.zuidkleffens.nl. Zuidkleffens, daar zit ook een heel verhaal achter, maar dat zit natuurlijk wel weer op je website. Ja, klopt. Ik wens je een heel prettig plezier met de cliënten daar. En je hebt nog heel goed werk. En meestal, hinnen. Nou, hartstikke bedankt.